Dit ben ik. Geen vakantiehuisje, maar een Belvilla. En als je toe bent aan een onvergetelijk weekendje weg, ben ik toe aan jou. Je wordt niet zomaar een Belvilla. Is de gsm schadelijk voor de gezondheid? Wie volmondig ja durft te zeggen, wordt afgestraft. My house was set on fire. Wetenschappers zeggen dat ze systematisch tegengewerkt worden door de machtige industrie. Da wird sehr schnell versucht, einfach auch das Privatleben von Wissenschaftlern zu zerstören. Hoe groot is de lobby? En hoe geloofwaardig zijn wetenschappelijke onderzoeken nog? Kan je kanker krijgen van je gsm? Dat is de vraag die al even oud is als de gsm zelf. Al meer dan 20 jaar lopen er onderzoeken naar de gevolgen van gsm-straling op de hersenen. Een vraag is hoe betrouwbaar die onderzoeken zijn. Want veel wetenschappers zeggen dat ze tegengewerkt worden en dat de machtige telefonie-industrie hen wil doen zwijgen. De mobiele telefoonindustrie heeft zich razendsnel ontwikkeld. Vandaag is het een van de grootste en machtigste industrieën ter wereld. In 1993 waren er 34 miljoen mobiele telefoons in gebruik. 20 jaar later, in 2013, zijn dat er 6,8 miljard. In het Westen alleen al zijn er meer gsm-contracten dan mensen. Maar het stralingsniveau door mobiele telefonie is evenredig toegenomen en blijft dat ook doen. Straling die in contact komt met het menselijke lichaam wordt geabsorbeerd door weefsel. Om ons te beschermen tegen de verhoogde straling werd een drempelwaarde bepaald. SAR, de specifieke absorptieratio. Volgens de handleiding van gsm's is onze veiligheid gegarandeerd als de waarde onder 2 watt per kilo blijft, op voorwaarde dat het toestel op 1,5 centimeter van ons lichaam blijft. We volgen reportagemaker Klaus Scheidsteger. Hij had gehoord over patiënten met een hersentumor in de VS die een schadevergoeding eisten van de hele mobiele telefoonindustrie. In 2005 begint Klaus een onderzoek bij de Wereldgezondheidsorganisatie. Hij heeft een afspraak met Australiër Dr. Mike Wetenschappelijke, een onderzoeker van mobiele communicatie. Wetenschappelijke onderzocht de invloed van elektromagnetische velden op muizen en hij ontdekte een verhoogde kans op kanker zodra de muizen in contact kwamen met stralingen. My study was looking at transgenic mice that were predisposed to get lymphoma, and we found an increase in lymphoma from the radio frequency signals. And we spent 6 months going through that study to find out what we did wrong, because we thought, heavens, we don't know why there should be an increase in lymphoma, and we still don't know. Het vreemde is dat de wetenschapper zijn eigen onderzoek in vraag stelt en niet direct een verband legt tussen de stralingen en de kanker. No one is immune from something going wrong within a study or a study producing results that are totally unexpected. So this is why WHO has a rule that before something can be used in a health risk assessment, that we have to replicate that study. Het was duidelijk dat Wetenschappelijke instructies had gekregen van de mobiele telefonielobby toen hij zijn eigen onderzoek in vraag stelde. Nu alleen nog zeggen dat alles veilig is. Mobile phone users just want to know, is it safe to use a mobile phone? And we say, from all the evidence we have, and we've accumulated a large number of studies now, because of this research that's been ongoing, we have not found any evidence to suggest that these phones are not safe. Dat was het officiële standpunt van de Wereldgezondheidsorganisatie. Voorgesteld en verspreid door een man die zijn eigen bevindingen ontkent.
In zijn rol als expert van de Wereldgezondheidsorganisatie in elektromagnetische velden reisde Wetenschappelijke 10 jaar lang de wereld rond om te verkondigen dat mobiele telefoons onschadelijk zijn. Toen we de man vroegen waar de fondsen vandaan kwamen, was het antwoord veelzeggend. And budgets, where will they come from? We have budgets that come from national governments, professional societies and industry. But the funding that comes from industry has to go into a separate pot. And then it's provided to WHO. We have a collaborating institution that will collect funds from all over and then just provide the money from WHO. And we don't need to know where it came from, or will we allow any influence from donors. So it's very important that we're not tainted by industries. Dr. Mike Wetenschappelijke ontving jaarlijks €135.000 van de mobiele telefonie-industrie, plus extra bonussen voor evenementen, reiskosten en vergoedingen. Hij had de WGO-regel overtreden, die stelt dat het verboden is om rechtstreeks geld van de industrie in ontvangst te nemen. Dr. Wetenschappelijke ontkende het niet. Hij verliet de WGO in 2006 en werkt nu officieel als consultant voor de industrie. Maar wie zit nu eigenlijk achter de mobiele telefoonindustrie? Een machtige vereniging, de CTIA, die gevestigd is in Washington D.C. De CTIA is een organisatie van alle grote spelers uit de sector van mobiele telefoons. Daarom wordt de CTIA nu de draadloze vereniging genoemd. In 1993 was het de CTIA die het grootste onderzoeksprogramma ooit rond mobiele telefoons opstartte, met een budget van $25 miljoen. In de zomer van 2005 werd Klaus voorgesteld aan de man die het onderzoek moest leiden voor de CTIA. Dr. George Carlo. Deze medische wetenschapper en jurist richtte het Onderzoeksinstituut voor Draadloze Technologie op. Hij moest het wetenschappelijke bewijs leveren dat mobiele telefoons onschadelijk zijn. Maar de industrie koos de verkeerde man. Carlo is iemand die vandaag nog steeds probeert om de waarheid bloot te leggen. You have studies that show problems or potential problems and studies that are inconclusive. Now the industry spins the science and they put it out there for public consumption as though these studies are evidence of safety. It is scientific fraud. De problemen die Dr. Carlo vond moesten worden toegedekt, maar hij maakte ze openbaar. From ABC News World Headquarters in New York, this is World News Tonight with Peter Jennings. Good evening. We're going to begin this evening with a subject that sooner or later recurs to millions of people who use cell phones. Are they safe? Can you get cancer from a cell phone because it's so close to your head? Almost 400 million people in the world, 80 million people in the US are using cell phones now. The cell phone industry has always said they're safe. But now in an exclusive report compiled by ABC's Brian Ross, the man who was in charge of the industry research program says this is not necessarily so. 6 years after the cell phone industry gave him $25 million for scientific research it hoped would prove cell phones safe, Dr. George Carlo has come to this conclusion. We've moved into an area where we now have some direct evidence of possible harm from cellular phones. I'm on this thing every day. Breaking ranks with the industry and incurring criticism even from one of his own colleagues on the study. Dr. Carlo tells ABC News research he oversaw suggests two potential problems. Genetic damage, which can be a precursor to cancer and other diseases, and an increased risk of a rare type of brain tumor.
In de openbaarheid treden zou zeker zijn tol eisen. George Carlo kon al raden wat er zou gebeuren als hij een gevecht met de machtige mobiele telefoonindustrie zou aangaan. Maar hij had nooit gedacht dat het zijn leven helemaal op zijn kop zou zetten. When those first findings came through, I was first concerned about, okay, this is not good for consumers. There are a couple 100 million people out there using these things, and this does not look good. But I would be remiss if I didn't tell you that I also became concerned about myself, because I knew that going public and sort of standing behind the science that we had conducted, and this was very, very good science, was going to change the way I was perceived in public. I knew it was going to end my research career, and it did. I didn't expect that it was going to have the impact on the impact on my family. And I think that life has been very different because of it. But there's nothing I would do differently. Shortly after we had the first findings that were negative and began talking about them, my house out on the Chesapeake Bay was set on fire, burned to the ground. The authorities concluded that it was arson. Never been able to solve who did it. Dr. George Carlo verdween voor een tijdje, maar bleef achter de schermen verder werken. In de zomer van 2005 nam hij reportagemaker Klaus mee naar zijn nieuwe werkgever, het prestigieuze advocatenkantoor Morgenroth & Morgenroth. Dit advocatenkantoor, dat ondertussen belast was met de grootste gerechtelijke procedure ooit tegen de mobiele telefoonindustrie, had een briljante en tegelijk delicate zet gedaan door Dr. George Carlo als consultant aan te nemen. Nu hij in hun team zat, was het advocatenkantoor bereid om miljoenen dollars te investeren in de rechtszaken. In het Amerikaanse rechtssysteem wordt van de advocaten van de aanklagers verwacht hun eigen geld te investeren in een zaak. I know the European system also is where the loser pays all the fees as well. We don't have that system ordinarily here. So you have to be well funded and you have to be able to, shall we say, prosecute your case to its finality. And you have to know you'll be able to do it before you take the case. Because the defense has to know you can do it. If they think that you are reluctant to proceed to the end, or if they think, as I said before, that you're not funded, or you don't have the expertise or the firepower, that's a wonderful weapon for them. So you have to understand that you're not going to be able to persevere unless you have those weapons. Met Dr. Carlo als geheim wapen investeerde het advocatenkantoor in 6 hersentumorzaken. 6 Amerikanen die hun kanker toeschreven aan het frequente gebruik van mobiele telefoons. De eerste schadeclaim, ingediend in 2001, kon op veel media-aandacht rekenen. The latest controversy involving cell phones and brain cancer is unfolding here in Chicago. It centers around the story of a cell phone technician who spent the better part of a decade working with dozens of cell phones for hours a day. And now he is alleging it is the tools of his trade that caused his brain cancer. You are looking at an x-ray of the brain of Michael Murray. The white mass to the right is the cancerous tumor he had removed. Murray was a cellular technician for Motorola. Is there any doubt in your mind
your work with cell phones caused your brain tumor? I have no doubt of is the use of the cellular phone at work, because I would put it to my left ear. To compound matters, Michael Murray often tested the cell phones at peak signal strength with a signal booster for hours at a time. That would put the phone at maximum power. That would be the highest power level. And like the others, Michael Murray believes the cellular phone industry has placed profits ahead of its public responsibilities. I feel they know. They have to. In this fact statement to the I-Team, a cell phone industry spokesman states there is no public health threat from the use of wireless phones. He points to the industry's $25 million 5-year commitment to study the issue. Het opzettelijk verkeerd weergeven van bevindingen was iets wat Dr. Carlo maar al te goed kende. In many cases, what was presented by the WTR in terms of findings and significance was represented differently by the industry, where we would have a press conference. The industry then got to the point where they would schedule a press conference to compete with our press conference. So they would tell the media, this is what they said, but this is what they really meant. De advocaten interpreteren deze verbanden als opzettelijke misleiding. Opzettelijke misleiding is dus een cruciaal punt voor de aanklager. De resultaten van het onderzoek dat Dr. Carlo 6 jaar lang gevoerd heeft, zouden de mobiele telefoonindustrie wel eens fortuinen kunnen kosten. In each case we've been seeking in excess of $150 million. Why that high? Well, these are serious injuries that are causing damages both to loss of income, to medical bills, and as well as pain and suffering. We're alleging that they intentionally misrepresented, misled these plaintiffs as well as the public by indicating that there was no negative or ill effects of cell phone usage when in fact they knew that that wasn't true. So we are also seeking these special damages because of the seriousness of their intentional tortious acts. Hollywood-acteur Darren Schofield is een van de cliënten van het advocatenkantoor dat het opneemt tegen de mobiele telefoonindustrie. Schofield moest zijn veelbelovende carrière opgeven nadat bij hem een hersentumor zo groot als een tennisbal verwijderd was. Hij overleefde de operatie, maar zijn toestand blijft zorgwekkend. Schofield was ook een frequente gsm-gebruiker. De tumor ontwikkelde zich aan de kant van zijn hoofd waar hij zijn gsm hield. I am right-handed. I always had the cell phone on my right-hand side. I've been a cell phone user since they came out with the old shoebox. Als de advocaten van Schofield kunnen bewijzen dat de straling van zijn gsm zijn kanker veroorzaakt heeft, dan kan dat een golf van rechtszaken ontketenen. Eén enkele overwinning van €135 miljoen voor de eisende partij kan een hele industrie failliet doen gaan. Nu is het nog steeds David tegen Goliath, maar deze advocaten zouden geen lange, dure en complexe rechtszaken aanspannen tegen zo'n machtige industrie als ze geen onomstotelijk bewijsmateriaal hadden. In het onderzoeksinstituut voor draadloze technologie van George Carlo werd alles netjes geregistreerd en gedocumenteerd. These are all the documents that have been accumulating since 1993, and we're making sure that they're all kept in a very safe place. In 1995 werd door professor Ongandi in Rome al onderzoek gedaan. Hij gebruikte voor het eerst zogenaamde computertomografie om te tonen hoe diep de straling van een gsm het hoofd binnendringt. Hoe jonger het kind, hoe dieper de straling. Kinderen hebben een zachtere oorschelp, een dunnere hoofdhuid en een dunnere schedel, waardoor ze aanzienlijk meer straling absorberen. De SAR-limiet houdt daar geen rekening mee. Dat is de reden waarom onderzoekers zich toen ook al zorgen maakten om jonge gsm-gebruikers. In sommige landen, zoals in het Verenigd Koninkrijk, krijgt het gevoelige onderwerp meer aandacht.
This is the way we go to school, go to school, go to school. This is the way we go to school one cold and frosty morning. This is the way we use our phones, use our phones, use our phones. This is the way we use our phones one cold and frosty morning. This is the way we dose ourselves, dose ourselves, dose ourselves. This is the way we dose ourselves with microwave radiation. This is the way the tumor grows, tumor grows, tumor grows. This is the way the tumor grows. It's time to leave the warning. Straling is onzichtbaar. Alleen het succes van de industrie is zichtbaar. Het duurde 8 lange jaren vooraleer het juridische geschil voor de burgerlijke rechtbank in Washington D.C. kwam. Voor de mobiele telefoonindustrie is de rechtszaak een kwestie van overleven. Straks in deel 2. Journaliste Tina Beugel ontdekt een lastercampagne tegen de wetenschappers die de gevaren van mobiele telefoons aantonen. Das ist ein Wahnsinn, finde ich, dass da Leute mit wirklich schweren Vorwürfen konfrontiert werden. Das ist mittlerweile wie ein heißes Eisen, weil die Angst haben, dass sie da nicht nur wissenschaftlich, sondern auch teilweise persönlich zerstört werden, so wie man es da in Wien erlebt hat.